Psalm 37 van David. Erger je niet aan slechte mensen. Wees niet jaloers op wie kwaad doen. Ze verdorren snel als gras. Ze verwelken als het jonge groen. Vertrouw op de Heer en doe het goede. Bewoon het land en lever veilig. Zoek je geluk bij de Heer. Hij zal geven wat je hart verlangt. Leg je leven in de handen van de Heer. Vertrouw op Hem. Hij zal dit voor je doen. Het recht zal dagen als het morgenlicht. De gerechtigheid stralen als de middagzon. Blijf kalm en wacht op de Heer. Erger je niet aan wie slaagt in het leven, aan wie met listen te werk gaan. Wind je niet op. Laat je woede varen. Erger je niet. Dat brengt maar onheil. Slechte mensen worden verdelgd. Wie hopen op de Heer, zullen het land bezitten. Nog even en verdwenen is de zondaar. Je kijkt waar hij is, maar vindt hem niet. Wie nederig zijn, zullen het land bezitten en gelukkig leven in overvloed en vrede. De zondaar belaagt de rechtvaardige met een grijns op zijn gezicht. Maar de Heer lacht hem uit en ziet de dag al van zijn ondergang. Zondaars trekken hun zwaard en spannen hun boog om zwakken en armen te doden, om af te slachten wie eerlijk hun weg gaan. Maar het zwaard dringt in hun eigen hart en hun bogen worden gebroken. Beter het weinige dat een rechtvaardige heeft dan de rijkdom van talloze zondaars. De macht van de zondaars wordt gebroken. Maar de Heer zal de rechtvaardige steunen. De Heer trekt zich het lot van onschuldigen aan. Hun bezit blijft voor eeuwig behouden. Ze worden niet teleurgesteld in kwade dagen. In tijden van hongersnood hebben zij te eten. De zondaars zullen ten onder gaan. De vijanden van de Heer verdwijnen. Als bloemen in het veld. Verdwijnen als rook. De zondaar vraagt te leen en brengt niet terug. De rechtvaardige geeft uit mededogen. Gods gezegenden zullen het land bezitten. De vervloekten worden verdelgd. Wie de Heer welgevallig is, mag zijn weg gaan met vaste tred. Al komt hij ten val, hij blijft niet liggen, want de Heer richt hem op. Ooit was ik jong, nu ben ik oud. En nooit zag ik dat een rechtvaardige werd verlaten. Nooit zag ik zijn kinderen zoeken naar brood. Hij is vol mededogen en leent uit elke dag. Voor zijn kinderen is hij een zegen. Mijd het kwade en doe het goede. En je zult voor eeuwig wonen in het land. Want de Heer heeft gerechtigheid lief. Wie hem trouw zijn, verlaat hij niet. Zij blijven voor eeuwig behouden. Maar het nageslacht van zondaars wordt verdelgd. De rechtvaardigen zullen het land bezitten. En het bewonen. Hun leven lang. De mond van de rechtvaardige spreekt wijsheid. Zijn tong spreekt gerechtigheid. Hij draagt de wet van God in zijn hart. En zijn voeten struikelen niet. De zondaar loert op de rechtvaardige en zoekt een kans om hem te doden. Maar de Heer laat zijn dienaar niet los. Wordt hij aangeklaagd, vrijspraak zal volgen. Vestig je hoop op de Heer en blijf op de weg die Hij wijst. Hij zal je aanzien geven en grondbezit. Je zult beleven dat zondaars worden verdelgd. Ik heb een zondaar gezien, een uitbuiter. Hij groeide uit als een woekerende laurier. Op een dag was hij verdwenen. Ik zocht hem en ik vond hem niet. Zie de onschuldigen. Kijk naar de oprechten. Wie vredelievend zijn, hebben de toekomst. Maar zondaars worden verdelgd. Er is geen toekomst voor een slecht mens. De rechtvaardigen vinden redding bij de Heer. Hij is hun toevlucht in tijden van nood. De Heer heeft hen altijd geholpen en bevrijd. Hij bevrijdt hen ook nu van de zondaars. Hij redt hen, want zij schuilen bij hem.